Kurt Belvoort is benoemd tot strategische coördinator AI. En gisteren was er een kick-off meeting in verband met de benoeming van Belvoort. Hij is ook directeur van de Regulatory Authority Curaçao. En hij moet zich bezighouden met een strategie voor kunstmatige intelligentie voor Curaçao. Er is een landsbesluit genomen en Belvoort zal de komende tijd zich daar veel mee bezighouden. Gisteren tijdens de bijeenkomst legde hij de nadruk op de afstemming en samenwerking om tot een gezamenlijke strategie te komen. Hij benadrukte dat AI niet kan worden tegengehouden, maar een ontwikkeling is die wel goed in de gaten moet worden gehouden en ook met regels moet kijken wat we er wel en niet mee kunnen. In ieder geval was het een goede bijeenkomst waarbij veel mensen aanwezig waren. Vertegenwoordigers van CTB en Aqualectra gaven ook een presentatie over projecten die zij momenteel uitvoeren binnen het domein van kunstmatige intelligentie. En er was een hoofdspreker, Kanan Droe, een senior onderzoeker op het gebied van recht en kunstmatige intelligentie. En er was ook nog een panel